Dit interview gaan we het hebben over narcisme en leiderschap met coach en spreker Arvid Buit. Arvid, welcome in de studio van Quality Bookings TV. Leuk dat je er bent. Dank voor de uitnodiging. Ja, graag gedaan. Je bent coach en ja, op het moment, vooral dat merk je veel op LinkedIn, word je overspoeld met coaches. Ik ook, ja. Jij wordt ook overspoeld met coaches, ja. Wat vind je daarvan? Want ik bedoel, ik heb niet altijd het idee dat elke coach nou een goede keuze is voor een ondernemer. Nou, voor een ondernemer is het toch weer een hele specifieke branche. Maar ja, er is gewoon heel veel, mensen willen zich graag zo noemen. Vinden het prettig om een goed gesprek te hebben. En vinden het prettig om met elkaar te zitten en het idee te hebben dat ze de ander helpen. Wat op zich natuurlijk een hele mooie beweging is. Maar je moet het niet verwarren met professionele coaches die ook voor het geld dat je erin stopt een resultaat bewerkstelligen. En ja, dat is een veel kleiner clubje. Van de naar schatting 50.000 mensen is ongeveer 2.000 geaccrediteerd en aangesloten bij de officiële clubs en de Nederlandse beroepsorde. Ja, want dat was bijvoorbeeld de vraag, hoe helpen onze kijkers is die op zoek zijn naar een coach, hoe ze dan die juiste keuze kunnen maken, hè, om ja, het kaf van het koren te scheiden? Nou, dat is het flauwste antwoord is dus die beroepsorders. Je hebt de ICF en de NOPCO, dat zijn de internationale en de Nederlandse orders die ervoor zorgen dat mensen gecheckt worden. Die kijken echt van, heb je ervaring, wat doe je dan precies, hoe goed kun je dat, heb je de opleidingen ervoor gevolgd? Bij de ICF moet je zelfs opnames inleveren van coachsessies in een buitenlandse taal. Worden op 4 plekken in de wereld gecheckt. Dus dat is een hele strenge selectie. Ja. In de categorie, als jij een violist inhuurt, wil je hem ook horen spelen. Precies. Daarnaast, als iemand als basis daar staat ingeschreven en geaccrediteerd is, zou ik zeggen, ga hem vooral eens ontmoeten en vraag eens, waarom wil je deze mensen helpen? Als je ondernemers helpt, was je dan zo'n briljant ondernemer? Ja, want het is ook natuurlijk een heel persoonlijk, er moet ook een match zijn, denk ik, hè, tussen een coach en degene die gecoacht moet worden. Zowel persoonlijk als op inhoud. Ik denk dat je heel goed de belevingswereld van je cliënt moet begrijpen. Dus ik werk veel met leiders, dus het is voor mij belangrijk. Ik ben zelf ook toezichthouder, commissaris. Ik heb veel in het bedrijfsleven gewerkt. Ik denk dat het belangrijk is dat je elkaar begrijpt en elkaar taal spreekt. En daarnaast beschikt over de capaciteit om iemand te helpen en te laten veranderen. Ja, want je had het al even over je eigen coaching. Hoe ben jij, hoe word je coach? Hoe ben je, weet je, ochtend wakker? Nou, sticker opplakken en dan ben je en het. Coach, ja. En op je LinkedIn profiel je status veranderen en dan... Coach. Ik ben eigenlijk pas een opleiding gaan doen, heel eerlijk, toen ik er al een tijdje voor ingehuurd werd door mensen die mij vroegen, wil je dat voor me doen? En dan heette het advies of begeleiding of mentoring of whatever. Een beetje organisch is dat gegroeid. Ja, eigenlijk wel. Ja, maar neem ons mee in dat proces, hoe is dat gegaan? Nou, ik ben eigenlijk helemaal begonnen in de artiestenwereld. In entertainment, televisie en musicals en bands, internationaal getoerd. En wat deed je daar in die entertainment? Ik ben helemaal begonnen als lichtontwerper. Al snel raakte ik met de artiesten in gesprek over wat maken we nou en hoe vertellen we dit. Toen ben ik uiteindelijk ook bij een artiestenmanagementkantoor gekomen. Maar heel snel, je deed eigenlijk de storytelling achter het... Nou ja, in het maken van een showproces ben je met elkaar bezig. Niet alleen van hoe ziet het eruit en hoe laat komen de mensen binnen. Maar ook van hoe bouwen we dit op? Welke emoties willen we hebben? Wat is de dynamiek in een voorstelling? Hoe willen we mensen bereiken? Zeker in theater, waar echt wel mijn hart ligt, gaat het over van ja, nou ja, we hebben de afspraak, we doen het licht uit en jij houdt je muil. En aan het eind ga je klappen. Ja. En daartussen is diegene van jou, maar dan zul je hem wel moeten boeien. En hoe doe je dat? Hoe werkt dat met mensen? Hoe hou je die interesse vast? Hoe breng je het verhaal dat je wilt vertellen? En dat is een hele mooie manier van invloed hebben op je publiek, omdat er geen machtscomponent is. En dat is een heel bijzondere vorm van leiderschap eigenlijk, omdat de meeste vormen van leiderschap wel gekoppeld zijn aan macht. Ja. Maar heb je zelf ook wel eens op de bühne gestaan? Nou, ik heb vroeger ook klassiek piano gespeeld en beoefend. En dat is niet mijn grootste hobby. Tegenwoordig als spreker doe ik het wel weer. Ja. Maar ik vond het heel moeilijk om bijvoorbeeld met muziek, met iets dat heel emotioneel is, om dat te kunnen reproduceren. Dat vind ik wel, daar heb ik wel respect voor, mensen dat kunnen. Ja. Dus toen ben je maar, nee, achter de schermen de groot ingegaan. Ja. Ja. Toen ben je dus meer bezig gaan houden met het conceptmatig ontwikkelen van de producties. De eerste producties en later al heel snel de mensen erachter. Omdat het me ontzettend boeide dat die mensen zulke prachtige verhalen hadden en zo zelfzeker waren op zo'n podium. Ja. En daarachter toch echt heel vaak wel met heel veel problemen kampten. Ja. En dan krijg je dus een vertrouwensrelatie, ze zien jou als een bepaalde steun. Ja. En dan is het, ja, oké, wat zijn we hier aan het doen? Waarom doe je dit eigenlijk? Ja. Wat brengt het jou? En dat, dat zijn interessante gesprekken. Maar dan heb je wel de unieke eigenschap eigenlijk al vanuit nature om mensen blijkbaar op een goede manier te kunnen coachen, of verder te helpen met in een bepaald proces. Ik denk dat wat het... In beginsel is gewoon interesse in mensen. Ja. En dat is nog zeker geen coaching. Wat ik heel erg geleerd heb in het vakmanschap wat later kwam bij coaching, is het echt effectief toewerken naar verandering. En daar moet je heel veel weten over de psychologie van de mens, over gesprekstechniek, over hoe je mensen stimuleert, maar ook hoe je mensen zelf in charge laat. Want
Ik ben een ondernemer, ik ben iemand die graag dingen doet. En mijn grootste valkuil is dat ik dan voor iemand op de bok ga zitten en zeg, kom, we gaan die kant op. Mm-hmm. En dat is gevaarlijk, want dan wordt hij niet beter van. Nee. Dus, dan neem je iemand zo aan je hand mee. Ja, dus het vakgebied vraagt echt wel dat je leert om iemand zelf te laten sturen. En op de juiste manier daar de impulsen aan te geven en te stimuleren. Ja. Maar jij zit voornamelijk, correct me if I'm wrong, maar je zit voornamelijk in de bovenlaag van het bedrijfsleven. Presidenten, CEO's, directeur. Presidenten niet hoor, maar ja, van een bedrijf. Ja, maar niet van een grote internationale corporate, noemen ze dat nog wel als president van een bedrijf. Is het een bewuste keuze? Nee, dat is eigenlijk gewoon, dat is opgesloten in mijn eigen persoonlijkheid. Dat is niet echt een keuze. Deze mensen vind ik interessant en leuk. Daar schakel ik heel graag en goed en snel mee. En ik heb ook zeker andere trajecten begeleid. Ik ben ook supervisor bijvoorbeeld. En dan begeleid ik ook ander type mensen. En om heel eerlijk te zijn, raak ik gewoon mijn aandacht kwijt. Ik heb de snelheid en ook de impact en de heftigheid van die wereld nodig om het leuk te vinden. Vertel eens wat over die wereld. Want hoe ziet dat er dan uit en wat maakt het dan voor jou zo interessant om met die mensen juist aan de slag te gaan? Nou, kijk, ik heb mij gespecialiseerd binnen executive coaching nog weer in leiderschapspersoonlijkheden. En daarbinnen nog weer in het specifieke aandachtsgebied van narcisme. Het narcistisch spectrum. Een woord dat heel erg ook net als coaching verpest is in de media, omdat iedereen dat stickertje krijgt. Narcistisch spectrum moet je zien als het autistisch spectrum. Het is een schaal waar je op begeeft. Dus daar zitten wij allebei ook op. Mm-hmm. Wij allebei mogelijk wel iets boven gemiddeld. In de simpele reden dat we hier zitten. En dat heeft een aantal fantastische eigenschappen. Onder andere het feit dat mensen je vaak inspirerend vinden als leider. Mensen prettig vinden om voor jou te werken, met jou te werken. Het heeft ook een negatieve kant van de medaille, als je dat niet door hebt althans. Dat je ontzettend vervelend kunt zijn. En heel erg slecht voor mensen, heel erg ego-gericht. Nou, dat heeft heel erg te maken met het polijsten van het leiderschap wat iemand heeft. Maar jij zegt eigenlijk tegenwoordig, ben je narcist of niet? Je krijgt die sticker erop van, oh, hij is een narcist of hij niet. Maar je zegt eigenlijk, is daar een hele range in? Het is ook in de psychologie een schaal waar je op begeeft. Ja. En wat mensen vaak verwarren, je hebt, het is net als dat, wanneer ga je naar de dokter met een burn-out? Nou, als je huilend op de bank zit. Ja. Dan wordt het moment dat jij er niet meer mee kunt leven. Nou, en normaal gesproken over narcisme heb je het over pathologie, dus een ziektebeeld, noemen we pathologie. En dat is pas als jij er niet meer mee kunt leven of je omgeving niet. Mm-hmm. En dat is eigenlijk het moment dat je zegt, dit is zo ernstig geworden dat we er niks meer mee kunnen. En die categorie is niet effectief in het bedrijfsleven. Nee. Dat is zelden het geval. Ja. En dan komen ze bij jou. Op het moment dat het stagneert. En dat ze merken, nu kan ik er niet meer mee overweg. Of iedereen om me heen zegt tegen mij dat ze er niet meer mee overweg komen. Ja. Dus er moet iets veranderen. Of ze zijn heel succesvol en ongelukkig. Komt veel voor. Of zij zijn heel gelukkig en succesvol en iedereen om hen heen is heel ongelukkig. Ja, ja, ja. En dat is vaak de derde vrouw die zegt, nou eruit. En dan gaat er eindelijk een kwartje vallen. Nou, misschien ben ik. En de impact op iemand die dus eigenlijk heel moeilijk om kan gaan met kwetsbaarheid, want dat ligt daaronder. Als zoiets overkomt, dus het bedrijf gaat slecht of een partner gaat weg, dan heeft dat enorme impact. Mm-hmm. Ook met veel hogere kansen op zelfmoord bijvoorbeeld. Okay. Omdat ze houden een enorme muur op van ik ben ongenaakbaar en ik kan dit allemaal wel aan. En op het moment dat valt, dan is die klap ook echt veel harder. Ja. Misschien nog even teruggaan, dat is wel denk ik goed om even helder te hebben. Even over de essentie van narcisme. Hoe kan je dat het beste definiëren? Ja, dat is een groot begrip om in korte woorden uit te leggen. Ik denk dat in narcisme in relatie tot leiderschap het best gedefinieerd kan worden als mensen die vroeger een overdosis hebben gehad van wat ze in de psychologie symbiose noemen, onvoorwaardelijke liefde. En normaal gesproken als jij geboren wordt, je zit bij je moeder in de buik, mm-hmm. dan heb je 24/7 alles wat je nodig hebt. Warmte, liefde, eten, drinken, alles zit erin. Op een gegeven moment kom je eruit, althans dat is wel de bedoeling, na 9 maanden. En vanaf dat moment, als jij iets niet hebt of je bent niet blij, dan ga je huilen. Nou, jij zegt maar, je moeder komt er meteen aan en die geeft jou een speen of een flesje melk of die legt je aan de borst. En op dat moment is het weer goed. Naarmate je ouder wordt, gaat de tijd tussen het moment dat jij huilt of ontevreden bent en het moment dat zij de oplossing biedt, gaat groeien. Want op een gegeven moment ben je 5 en zeg je, mama, mag ik een snoepje? En dan zegt ze, ja, dat mag wel, maar ga eerst even buitenspelen, Robert. Ja. Nou, en dan kom je terug, krijg je een snoepje. Dat is een frustratie die dus langer duurt en daarmee bouw je een frustratietolerantie op. Mensen die hoog scoren op narcisme en succesvol zijn in leiderschap, dat zijn vaak de mensen die hoog scoren op het angstig narcistisch patroon, die hebben een tekort aan frustratietolerantie gekregen. Dus die zijn verwend, zo zou je het kunnen zeggen. Mm-hmm. Vaak heel liefdevol, maar totaal doodgeknuffeld. Dus ze zijn gewend om, als ze een behoefte hebben, omdat het direct
naar ze toe komt. Ja. Ja. Dus die gaan ervan uit. Dus de basisgedachte van die mensen is, ik ben op aarde en de mensen moeten mij dienen. Ja, ja, ja. En dat lukt ze ook, want ze zijn heel aardig tegen mensen. Mm-hmm. Dus vaak de verwarring van narcisten zijn mensen die allemaal mensen pathologisch misbruiken. Dat zijn meer de psychopaten. Ja, ja. Narcisten zijn vaak heel charmant. Die kunnen heel goed die mensen ook zover krijgen dat ze meegaan. Maar in beginsel is het zo dat ze dus heel liefdevol opgroeien in hun thuissituatie en dan gaan ze naar school. Maar ja, die juf die is niet onder de indruk, die denkt ja toch. En op dat moment begint het te knagen. En dan gaan die mensen dus merken van ik vond mezelf heel erg leuk en iedereen diende mij. Mm-hmm. En nou gaat dat ineens heel anders. De werkelijkheid is eigenlijk veel harder. En dan gaan ze een verdedigingsmechanisme opwerpen. En dat is eigenlijk een muur die vol zit met voorwaardelijke erkenning. Dus dat is erkenning die gekoppeld is aan macht, aan geld, aan succes. Ik ben de beste in sport, ik ben de beste in muziek. Later in het bedrijfsleven, ik heb het meeste geld, de meeste winst. En dat wordt een soort verslaving die je zou kunnen zien als een muurtje voor je met allemaal stenen. En elke steen is een Rolex en een Jaguar en een wat ook maar. Mm-hmm. En daarachter is het heel veilig. Want als iemand dan zegt, ik vind jou stom of je bent een mm-hmm. arrogante zak, dan komt dat niet door dat muurtje heen. Ja. Tot het moment dat iemand dus in staat is om dat muurtje omver te trekken. En dat is het moment dat het hele bedrijf misgaat. Of als een partner die ze eigenlijk heel lief hebben, er vandoor gaat. Of zegt, ik trek het niet meer. Ja. En hoe ga jij dan dat muurtje met ze afbouwen? Want ik neem aan dat het proces zou kunnen zijn. Precies wat het is. Ja. Dus onderzoeken van, heb ik dit nodig? Ja. Waarom heb ik dit nodig? Wat brengt het me eigenlijk? Maar gaat het dan alleen maar om financiële dingen? Nee, helemaal niet. Het gaat om het beseffen van de erkenning die je nodig hebt. Ja. En eigenlijk heeft het te maken, het proces waar ik doorheen ga met leiders, is een proces richting authenticiteit. Want dat zit denk ik bij grote leiders in grote corpus. Niet alleen maar in de auto's en de horloges, maar ook waarschijnlijk gewoon in hoe het bedrijf is vormgegeven en welke aandacht ze nodig hebben vanuit het bedrijf. En de verandering die zij daar, het stempel dat zij hebben kunnen drukken, de groei, misschien fusies en overnames zijn vaak hobby's van mensen die op een gegeven moment en je hebt dan ook weer een categorie die uiteindelijk zoveel geld heeft verdiend dat ze, wat ik altijd noem, het Jezus-syndroom krijgen. Mm-hmm. En dan krijg je de man als Bill Gates en Warren Buffett die nou ineens de wereld gaan redden. Die hebben voor miljarden mensen belazerd. Mm-hmm. En vervolgens gaan ze in één keer dan de held uithangen. Want dat is dan weer de overtreffende trap is dan nog weer de maatschappelijke acceptatie. Om die muur nog hoger te maken. Tuurlijk. Uiteindelijk is dat gewoon een volgende stap. Ja. Want dat zijn geen mensen die op sympathieke wijze zaken hebben gedaan. Hè, als je daar wat verder induikt. Zou je graag met dat soort... Zou je graag met hun aan de slag willen? Oh, ik heb geen mensen met wie ik graag aan de slag wil. Okay. Ik wil met mensen aan de slag die er aan toe zijn. En dat zijn zij denk ik niet. Dus, en daarnaast zullen er in Amerika hele goede mensen zijn die dat veel beter kunnen met hun. Ja. Dus blijkbaar lopen ze niet altijd tegen de lamp aan. Hoe zeg je dat? Heel vaak lang niet. Omdat het, nogmaals, er zit een enorm positieve kant aan die heel vaak ontkend wordt. Ja. Want als jij een bedrijf hebt in een tijd van crisis, van groei of van problematiek, van verandering, heb je dit soort mensen nodig. Mm-hmm. Heb je ze niet, en dat zie je nu heel erg in de maatschappij, mensen keren zich tegen dit type leider, dan krijg je dat het leiderschap verdwijnt. En dan krijg je stuurloze schepen die echt heel veel problemen. Ik word ook gebeld door bedrijven, joh, we hebben leiderschap nodig, kun je deze leider helpen? Maar dat zijn vaak geen leiders, maar meer de bestuurders. Mm-hmm. En dat zijn mensen die gaan voor 5% groei of 5% minder. Hè. Dat is ongeveer het spectrum waar ze zich in begeven. Maar als jouw schip op een storm afkoerst, dan heb je gewoon iemand nodig die zegt, we gaan die kant op. Ja. Daarbij zeg ik, bewaak dus het type in het bedrijfsleven, hou het type, maar polijst het type. Zodat hij het zelfbeeld krijgt, zelf kennis krijgt om op een prettige, wederkerige manier met andere mensen om te gaan. Ja. En als je dat hebt, dan heb je een uitstekende mix. En als je dan aan de slag gaat met die mensen, is dat dan een lang proces? Is dat een intensief? Want dat zijn vaak 1-op-1 sessies, kan ik me dat voorstellen. We gaan het zo even hebben over je lezingen verhaal. Ja, natuurlijk. Nee, ik heb geen haast, dat is jouw programma. Dus. Nee, precies. Ja. Nee, we gaan wel lekker 1,5 uur door. Hoor. Ja. Nee, het traject, ik geloof in korte trajecten, omdat ik geloof in verandering. Waarbij ik eigenlijk vaak 6 tot 8 met mensen afspreek. Dat zijn echt intensieve gesprekken van 1,5 uur. Met ongeveer 2 weken ertussen. En dan is dat gedeelte is afgerond. Maar daarna zetten we het om in wat ik vaak noem een critical friendship. Dat betekent dat ze me bellen als het misgaat of als het moeilijk is. Of als ze echt even niet zien zitten. En dan spreken we opnieuw af, hebben we videobelcontact. Ik doe ook coaching in Amerika en dan doen we dat echt via een online programma. Dus er zijn een aantal mogelijkheden, maar ik geloof niet in jarenlang met elkaar gaan zitten praten. Dat is psychotherapie en dat gaat over verwerking in het verleden. Dan moet je een therapeut bellen. Ja. Ik ga voor gegarandeerde verandering en resultaat. En dat moet ook knallen. Ja. Die mensen hebben helemaal geen tijd om,
om elke week bij mij een uur te komen uithouden. Dat is helemaal niet het. Het gaat ook heel leuk. Het is heel. Het zijn natuurlijk ook heel resultaatgerichte mensen. Ja, maar we gaan ook echt open en bloot, energiek, resultaatgericht. Het is echt heel erg leuk. Het is niet zo van. Vertel eens hoe het thuis was. Nee, dat is niet. Dat je als bij psycholoog gewoon even één keer de week lek vindt om even je verhaal te doen. Nou ja, nou scheren we alle psychologen één kant, maar daar zitten natuurlijk ook fantastische mensen bij. Maar er zijn ook mensen die het gewoon prettig vinden, omdat ze misschien thuis de aandacht niet krijgen om het even echt hun hart te luchten. Maar dat kan ook een cultuurgerelateerd ding. Ik woon in het noorden. Daar zijn mensen gewoon niet zo van het praten over hun gevoelens. Nee. Nou, dat merk je dat het ook heel prettig kan zijn als dat wel kan. Heb je wel vrienden in het noorden dan? Ik vrienden heb in het noorden? Ja, ik heb ook je bent ook heel erg vervelend voor die mensen op de verjaardag. Nee. Dat is ook een misverstand dat iedereen die coach is ook de hele dag gedraagt als coach. Nee, zo ben ik helemaal. Je bent wel gebekt mens. Dus ja, maar juist dat vinden mensen vaak ook weer niet bij een coach passen. En zeggen ze, ja, maar de coaches zijn toch heel boeddhistisch en vinden iedereen geweldig en neutraal. En vooral geen impact en invloed hebben. Nee. Zo sta ik daar helemaal niet in en daar geloof ik ook niet in. Nee, maar in het noorden bedoel ik meer ook. Ik bedoel, omdat je zo gebekt bent, matcht dat dan wel altijd? Laat ik eindigen met het subtiele antwoord dat ik denk en meekijk dat de mensen daar nog niet zat van zijn. Maar dat het goed anders kan zijn als jij ze zou bellen. Dat, ja, precies. Ja. Dat laat ik aan jou, dat onderzoek. Dat is alleen maar interessante dialogen. Even over over het lezingenverhaal. Nee, ik wil eens een andere stap. Je hebt een boek geschreven. Over het hele narcisme verhaal, maar dat heb je in een roman gegoten. Ja. Maar het is wel een managementboek. Ja, managementboek. Ik scheid zelf heel duidelijk management en leiderschap, omdat het twee verschillende zaken zijn. Waarbij managers veel socialere taak hebben dan leiders. Leiders hebben een strategische taak, primair althans. Ik heb in 2015 een boek geschreven, Waalberg, het verhaal van een CEO. Waarbij ik eigenlijk mensen wil laten kennismaken met het proces waar een leider doorheen gaat. Op een veilige manier. Dus je leest eigenlijk hoe dat bij iemand anders gaat. En dat vind ik heel prettig. Ik ben nu bezig, en dat komt in het najaar 2018 uit, met een fantastische GZ-psycholoog, Martin Appelo. Zijn we echt een theoretisch boek aan het schrijven over leiderschap. Wel op een hele leuke manier, ook niet gezapig, maar echt een pittig geschreven. Met allemaal voorbeelden, ook manieren hoe je het kunt aanpakken en bij jezelf kunt ontdekken. Dus dat gaat in 2018 uitkomen. Hoe is het boek ontvangen? Waalberg heel erg goed. Ja, dat was heel erg prettig. Ook boven verwachting. En dat is eigenlijk ook de reden dat ik steeds vaker werd uitgenodigd om lezingen te doen. Waarbij vaak ook de boeken worden aangeschaft om mee te geven aan de mensen die er komen. Ja, want hoe ziet zo'n lezing eruit? Want is dat een soort coaching light versie? Nee, is het helemaal niet. Kennismaking met... Hoe ziet het eruit? De titel van de meeste dingen die ik doe is talentvol narcisme. Ja. Ik geloof namelijk in de kracht van dit soort mensen. En vorig jaar sprak ik bij KPMG. Daar zit ik volgende week ook als moderator weer op de Corporate Growth Summit. Of op de CFO Day heb ik wel gedaan in Huis ter Duin. Er zijn allemaal top executives bij elkaar. Die hebben de hele dag binnen hun spectrum hebben ze gesproken. Dus als het economen zijn, dan staan ze de hele dag economische lezingen te doen. Met PowerPoint die ik niet begrijp. Mm-hmm. En vervolgens sluit ik hem vaak af. En dan gaat het verhaal over... ik begin het verhaal over mijn eigen loopbaan en ontwikkeling. En neem ze mee op het pad van narcisme. Wat de kenmerken zijn. Doe wat testjes met het publiek. Heb wat interactieve onderdelen om ze te laten zien wat het doet. En hoe het bij hen zelf leeft. En probeer ze echt mee te geven dat het een fantastisch talent is. Dat als je het niet goed bewaakt, ook absoluut je ondergang kan zijn. Ja. En dat is heel leuk, het is heel herkenbaar, het werkt discussie op en dat is allemaal met heel veel humor en energie. Dus het is niet een somber psychotherapeutisch verhaal, maar gewoon echt, het is vaak heel erg leuk. Het is even drie kwartier knallen. En ik vind het heel erg leuk om te doen. Ik ben altijd zenuwachtig ervoor, dat moet ik wel eerlijk. Ik ben niet een podium. Totdat ik er sta, ben ik altijd heel nerveus. Oh, en op het moment dat ik er sta, geniet ik als een malle. Dus dat is wel... Wat grappig, dan vind je jou helemaal geen type om daar zenuwachtig voor te zijn. Ja, toch wel. Ja, toch wel. Bijzonder. Ja. Leuk. Perfectionistisch waarschijnlijk ook, dus dat is... Ja, precies. Maar komt daar vaak dan ook alweer coaching sessies uit voort? Na zo'n lezing? Dat iemand lezingen ziet, denkt... niet direct, boek wel. Ik word ook wel vaak gevraagd voor lezingen door mensen bij een bedrijf die ik dan zelf heb begeleid. Dus dan de directeur van een bedrijf die ik heb begeleid nodigt me dan ook wel uit om daar te spreken, omdat hij dat wil doen. Daarnaast doe ik veel boardroom evaluatie. Dus dan zit ik echt bij een complete board. En daar komen ook vaak lezingen uit voort. Omdat ze zeggen, we willen die filosofie die we nou ontdekken met z'n allen ook heel graag in dat bedrijf hebben. En dan is het verhaal meer over zelfkennis en over gewoon jezelf goed begrijpen. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Authenticiteit is de kern in leiderschap en eigenlijk ook in een bedrijfscultuur. Weet gewoon wat je kunt. Narcisme is een prima eigenschap als je het maar onder controle kan houden. Ja, onder controle. Je moet begrijpen wat de negatieve kant is en die moet je echt leren polijsten. Daar moet je wel echt mee aan de slag en dat is ook niet altijd leuk. Dat is echt wel pittig. Ja. Maar het brengt je ook de mogelijkheid om weer kwetsbaar te zijn. En kwetsbaarheid is ook een beetje een gezapig woord. Maar stel je voor dat je een gevoelssensor hebt van binnen.
En nou ga ik straks jouw geluidsman boos worden. Ik merk dat ik tegen mijn microfoon zit. Maar je kunt het weer overnieuw doen. Ja. Nee, maar ik stel dat je die gevoelssensor in je hebt zitten. En dat je die kunt aanzetten of uitzetten. En als je hem uitzet, dan komen ook de blije dingen niet meer door. Dus je bent ook niet meer gelukkig met wat je bereikt. Op het moment dat je hem weer aan kunt zetten, dat betekent dat er ook vaak eerst een stop uit het putje gaat en er heel veel nadigheid even doorheen komt. Want dat heb je daar bewaard achter dat, hè, achter die stop. Mm-hmm. Maar dan kun je ook weer blij zijn, dan kun je ook weer tevreden zijn, makkelijker in contact staan met mensen. En ook weer beter begrijpen waarom je ook alweer dit aan het doen was. En ja, dat proces is heftig, maar ook fantastisch. Ja. Coach, je ook bent uit de politiek? Niet veel. Ik heb een aantal mensen die zich daar zijdelings mee bezighouden, maar niet, nee. Omdat, eerlijk antwoord, omdat ik denk dat daar ook het leiderschap vaak ver te zoeken is. Okay. Dus dat zijn mensen die heel andere persoonlijk, veel meer gericht op diplomatie, op verbinding met elkaar. Dus die hebben mij ook niet zo hard nodig, denk ik. Oké. Okay. Wat kunnen wij nog van jou in de toekomst gaan verwachten? Wat heb je op de planning staan? Nou, op de nieuwe planning. Boek komt eraan? Ja, er komt een nieuw boek aan. Ik heb mij afgelopen jaar gecertificeerd als commissaris en toezichthouder. Dus ik ben steeds meer bezig om ook vanuit die rol in organisaties te kijken. Wat kun je bijdragen aan een gezond bestuur? En daarnaast doe ik allemaal leuke dingen. Ik heb altijd start-upjes die ik begeleid, leuke bedrijfsconcepten die ik bedenk. Ik ben gewoon iemand die graag met mensen mooie dingen maakt, uiteindelijk in de kern. Dus ik hoop daar nog mee door te gaan. Tof. Leuk. Tof dat je even was langsgekomen voor een interview. Heel erg bedankt. Dankjewel. U allemaal bedankt weer voor het kijken. Kijk snel op onze website www.quality-bookings.nl voor nog veel meer leuke en inspirerende interviews. Dank u wel.